De Frieske vlaggen wappert in de top van de Tour van Weensum. En dat betekent dat hier feest is. Een sportevenement, een topsportevenement. Voor de 54ste keer is hier het Frieske kampioenschap 4 leppen. 48 leppers voor 4 titels. En de allerbeste die mij vanmiddag de zilveren pols ontvangen. Tom Hoekstra is een van die jongens die dit hier de eerste klasse helle had. En vanzelfs wil hij graag voortdadelijk zijn oorstandel zetten in die eerste sprong. De stok zit wat te dichtbij. Maar toch komt er oer het lintje van 15 meter. En dat is een heel aardig begin van deze Tom Hoekstra. Hij gaat ontnota onder leiding met die 15:48. Maar weet dat dat net genoeg is misschien om die finale te behouden. De matmeters bij. En waarom zou dat nou net aan? Hij zit nou beter in de stok. En die stok gaat stariger roer. Hij kan meer slagen, meidje. En spectaculaire verbetering, hè. Bobby Zwaagman, die brekt je de wedstrijd hier bij de jongens. Hij doet dat geweldig. 16 meter 59. Het is de 4 uit de eerste sprong. Wordt nota bij de jongens. Ja, dikke tut van de zuster, denk ik. En zijn paak aan de andere kant. Sietse Bokma uit Hilpen. Bij zijn laatste hier bij de jongens. Het hele seizoen wonderijs alles. Maar die Frieske titel, zit dat er in? Nou, hij had nou hichten. En ja, hij gaat roem oer dat balsje heen. Dus dat betekent dat hij richting de centimeter gaat. 16 meter 94. Nou ben we echt los binnen de categorie, jongens. En dan zullen we even naar de klassementen in de categorie, in dit geval van de jongens. Ian is daar, Sietse Bokma, met 16,94. Terwijl Bobby Zwaagman met een heel beste afstand van 16,59. En de tweede finalist is Tom Hoekstra van Driels. Toch wel wat verrassend. Want dat we even verder naar onderen gaan, dan zullen we op plak 6 Haaien Galema. Dat is normaal sprutsen toch wel een jongen van het top 3. Die kwam hier met dat 14,23. Die valt dus boeten de boord. Sietse Bokma, Bobby Zwaagman en Tom Hoekstra, die vinden we in de finale. De regerend Frieske kampioenen, ook de regerend Nederlandse kampioenen, Hiske Galema van de Houlen. Zij mij beziekje om de wedstrijd bij de vrouwen hier te brengen. Ze is ook nooit al wel klassementsleidster, maar die 14,61. Maar er bent toch wel een stuk of 4 die daar makkelijk ook heen kennen. Dat weet Hiske ook wel. En bovendien, ze wil zelf hier ook wat zien letten. Concentratie. Hiske Galema bij de tweede sprong. De oren is mooi vlot. De pols blijft wat stariger. En ook is een metersmeidje. En daar hebben we dan de eerste 15 meter bij de vrouwen. Ja, daar zien we vanzelfs op te wachten. Aniet, mooi erin. Weet ze goed in die stok te komen. Dat liep het nog beter. En nu gaat het omheen. Nu stiet die stok wel goed. En komt zich 4. Ja, Sjurgenzoon. Ik derde sprong voorbij de 15 meter. Rond voorbij de 15 meter zelfs. Sterker nog, ik denk dat we hier oer het baltje heen gaan. Het baltje wat luidt op een afstand van 15 meter 48 van Hiske Galema. En bij de vrouwen zeggen we dat Anna-Jet Leijenaar de nummer 1 is ontnota voor Hiske Galema en voor Klaske Nauta. 3 vrouwen roem boven de 15. Ja, nevens mij is het dan meer dan terecht dat die 3 in die finale staan, hè? Alweer Vonk bij de junioren. Stiet op dit moment tweede. Maar Santje 46. Maar hij weet dat er Santje 50 springen met om een leerling oor te nemen. En ik denk dat dat slaging giet uit koers. Giet uit koers, maar giet er te veel uit koers. Dat wordt spannend. Het bloed bij de junioren centimeterwerk. Zullen we een klassement waar echt de top bijzonder dicht bij elkaar zit. Alwin Vonk, Hans Ulko de Boer, Age Hulder. Dat ben echt de 3 man van dit seizoen van het klassement. Zat het nou steeds, zat het naar de finale wel precies zoals omwijzen. Absoluut. Bart Helmond bij de senioren. De leider in de wedstrijd. Het de stok nog heel scherp zetten. Komt ik heel eeg. Ja,
dit is een mooie sprong. Jo. Is dit een sprong die richting de 20 meter gaat? En 20 meter 39 is de eerste dikke 20 meter van dit FK. Ik denk net dat het de laatste is. Theeuwers Hopma. Met een krachtige oor in. En nu zit de stok volle better. En nu kinderen ik meters meidje. En hij kent echt roem over die 18 meter. Dit wordt echt een 9 meter notering. Hij meldt hem in de top draaien. En zei jij dat ik, als je zo'n seizoen draaien, dan maak je op het FK daar echt gewoon bij staan. Hannes Carion op tempo en een beetje risico. En hij pakt wel hechten, hè? Hij pakt wel hechten nou. En ja, hij doet er gewoon weer keurige meter bij. Komt in de buurt van die 9 meter. En als dit staat terugzet, dan zit er op 21 in de finale. En dus is het on IJsbrand Galema om zich daarbij te liepen. We zullen hier staan op het 4e plakje. Grote kans dat het genoeg wijze zal voor finale. Maar hij zal nou heel graag een sprongmaatje willen. We moeten het Bart Helmond moeilijk maken. Het IJsbrand Galema mooi de jongen in. Komt er goed in. Stiet de stak nooit goed. Dat liep het was. Hij komt heeg. Komt ik 4. Ja, dit is een sprong voorbij de 9 meter. Henk Skiewink is de laatste die er nog in de finale springen kan. Maar dan moet het nou gebeuren. En gaat die Pols rug genoeg. Gaat die rug genoeg? Die gaat zeker rug genoeg. Hij is roem over die 18 meter. Hij gaat naar de 18 heel. En wij hebben de finale nou compleet. Net echt verrassend bovenaan Bart Helmholt. Waar mij een keurige 20 meter. Zijn 9e al dit seizoen. Theeuwers Hopma. IJsbrand Galema. Hannes Carion. Alle treien. Ek in de 9 meter. En ik zei alle finalisten met 9 meter. Nou ja, goed, Henk Skiewink 1880. Die komt dan krijgt 20 centimeter te kwad. Maar algemeen jongen. Toch een aardig niveau. Tom Hoekstra, mooi zijn oor in. Hij komt de drills dus oor en is goed. Wit is stok ik redelijk starig naar de andere kant te krijgen. Ja, en op nijven bij de 15 meter. En dat is voor Tom gewoon een hele creëze afstand. En dan krijgen we Henk Skiewink voor zijn eerste finale sprong. 4-voudig Fries kampioen. En kan er die stok stil klimmen? Nou, dat gaat nog wat te hut. En dan kan er hem net uitklimmen. Wel een keurige sprong, hè. Roem 18 meter. Ik denk 18 heel zoiets. Maar ja, lang net 4 genoeg om een onval te doen op die 20-39. Want daar gaat het alle keer alleen nog maar om. Technisch een begaafde lieper, altijd West. Hij kon op talent wedstrijden winnen vroeger. Maar nu er heel niet meer kracht en dergelijke bij komt. En trainingsarbeid, ja, krijgt hij het wat moeilijker. Ziet ze Bokma uithielpen. Dwaan de machine onderin. Witter hem goed te pakken en Witter de stok stil te houden. Hij stiet scherp en hij liet het goed door te gaan. Hij komt heeg in die polstok en dit liet het. De winnende afstand bij de jongens. Heel knap dien. Santje meter 20. Schoon zeker hebben we dus melden voor Sietse Bokma. Hij verbetert hemzelf en leidt de drompel voor de concurrent nou wel heel heeg. Nog een keer naar Sietse Bokma. Sjug hem corrigeren. Hij shut even en hangt er met het lichaam wat naar. Rjosta en Detro Gieterik wat uit koers. Wit wol de top te hellen. Ja, en dan even die blik van oei, ik ben uit koers. Theeuwers Hopma. Hij wist dit hier al 3 keer te winnen van Bart Helmholt. Maar kinderen had Joert, hier in Weensum. De insprong liep het net sarraar, alleen het pakt wel heel nog verkeerd uit. Hij weer een afwijking naar rechts. Ja, ik weet net waar het om leidt, maar ze gaan eigenlijk al die kant uit. En dan is die hele sprong, die kan voor de prullenbak in. En dan weet Theeuwers, ik mij nog 1 keer. Alwin Vonk bij de junioren. De leider op dit moment. Maar Santje Traaien zegt dat is net een winnende afstand. Dat kan net tijdens zijn wedstrijd. En dus zou we zeggen dat Alwin Vonk daar iets ontwaan kan. Stiet is toch goed. Hij liet het goed te staan. Maar ik ga volgens mij iets uit koers. Nou, dit is een sprong voorbij de 18 meter. We gaan de goede kant op bij de junioren. Hij verstevigt zijn leidende positie. En doet dat goed. Hij zegt natuurlijk dat zowel Hans Ulko de Boer als Age Hulder een misleerde sprong hier. En dat is lekker liepen als leider. En ik denk dat we hier de eerste junior oer de 18 meter hebben.
Je ziet hoe belangrijk het is om rjocht te gaan. Dit is al een stuk rjochter dan strakjes. En daar winst de meters mee, hè? Ja. Ja, Bart Helmholt. Die wil heel graag hier wat vuurwerk zien letten. Adel verplicht, maar hij wil het zelf weer graag. Hij weet ik dat het je kan, had het verleden hier zien letten. Op niet misverstaande wijze. Maar het moet er even uitkomen. Het krachtmens uit Burgum. Trainingsbeest. Wat je hem traint, joh, dan wil je zelf warrig. Maar het docht voor tutten. En hij weet het om te zetten in die knemsnelheid, in die stok. En die slag lijkt het goed, ja? Die slag lijkt het goed. Hij kent de top misschien, krijgt net. Nou! Het is wel weer aardig 4, maar hij had nog maar eens je oer. Het zal een dikke joontje worden. Hiske Galema bij de dames. Op Wijnoy. Misschien wel een hele vierde sprong. Giet dit slag in. Oh, wat is het 4? Ja. Het baltje laai op 15 meter 54. En ik heb het gevoel dat Hiske Galema daar hinnegang is. Ja, dit giet naar de 16 meter daar. Dit kan wel de beste seizoenprestatie worden. Bart is net tevreden. Wij zien 19 meter 83. Zeer respectabel afstand, maar... Junior Alwin Vonk kwam nog tot 1823. Maar wat het Hiske Galema del zetten. Sjoch, hoe mooi die starig die stok naar de andere giet. Oei. Krijg in 16 meter. Hiske Galema onder leiding met 15 meter en 91 centimeter. De 4e afstand bij de vrouwen van dit seizoen ontnota. En we zijn nog de waanden, want Anne-Jet kent dit ook. Maar Hiske is in topvorm. Ja, die vrouwen die hellen op dit moment echt het beste van elkaar naar boven daar. Prachtige wedstrijd. Henk Skiewink zet vast de polstok. Ik denk dat hij even wacht maakt tot Anne-Jet Leijenaar bij de dames haar eerste finale sprong maken het. Ja, hij neemt even de tijd. Dat had alles te krijgen met de indeling van die finales. Op de middelste batten 5 junioren, op de voorste batten 5 senioren en op de vierste batten 6 meisken, namelijk 3 jongens en 3 vrouwen. Dus die gaan een beetje langer werk in die eerste finale ronde. Anne-Jet, ja, nou, een plakje op scoot. Hiske is haar weer voorbij. Maar ze weet dat ze dit beljeppen kan. Ze had het vaker dingen. Ze is ooit Nederlands kampioen, maar 16 meter 6. Zit er meer in. Ze keert wel. Oh, daar zakt het ze eventjes. Ja, dan is direct de sprong mis. Daar hier meer in zitten. Ja, een misslagje. Fataal. Maar de stok zou de volgende keer wel ongeveer op hetzelfde plakje kennen. Want daar keerde het toch net zo verloren. Nee, ik helemaal mooi niet eens. Het liep heel goed te gaan, maar even bij het klim een misslagje. En dan valt de stok voor. Giet er krijgt de hut naar de andere kant aan. Dan is een topsprong is waai. En ja, 1591 is net een afstand die op 7 helikers. Dus het moet nou echt even mooi zitten. Maar zeker die teleurstelling. Je goed nog goed. Maar dan even terugzakje. Volgens mij met de voeten. Het scoothol in al in het polstok. Ja, dan weet Liepster genoeg. Zonde, maar de strijd is nog niet gestreden. Henk Skiewink voor zijn laatste optreden op dit FK. Ja, als die serie steensjoest, dan ziet dat er prima uit. Niks mis mee. Maar die uitzitter, die mister, die uitzitter naar boven. Die uitzitter die moet dan nou komen. Wil hij nog meedoen. En waarom zou het net kennen? Maar die lange stok van 3,25 meter. Als je die uitklimmen kennen en recht doorgaan, dan komt het een heel eind. Oeh, en nee hè. Nee, dat wordt het net. Nee, dit FK zit er voor Henk Skiewink op. Hij had prima partij doen, maar hij is voor de absolute top toch te kwad gaan.
En ik volg het Heida is bij de junioren klaar. Hij eindigt ek met een weersprong. Ja, het is gokken nou. Maar Henk, ik hoop dat hij nog een keer teruggeeft. Want hij had zien laten dat er nog progressie in dat 22-jarige leef zit. Ja, absoluut. Een van de beste senioren. Dus die willen we er verschrikkelijk graag nog een keer bij horen. Tom Hoekstra. Ja, die moet haast 2 meter bij zijn PR springen om je te winnen. Compliment niet aan deze jongeman, want die had echt een hele creëze wedstrijd gezien. Weer dik over de 15 meter. Het is misschien wel de beste wedstrijd van zijn seizoen tot nota. Dus hier kunnen we de komende jaren denk ik naar een soort van jaren. Hannes Carion, die had ik een NPR nodig om je te winnen. 20 meter 16 liep er eer. Dat weer vlien hier. Maar dat is dus wel even lien. En die is wel wat haast daar. On een NPR. Nou, wat is het dan een mooier podium als hier in Weensum. En dit is voor mij wel de grote outsider. Want dit is nog een van de weinige leppers die het in hem had een uitsprong te pakken. Hannes Carion voor zijn eerste optreden op dit FK. Zit het er nog in? Doe maar, klimmen. Omheen, hicht te pakken. En kinderen dan die uitsprong pakken. Die pakt die. Hey, een geweldige sprong. Maar oh. Het is stinken krijgt de min. Het is net genoeg. Oh, wat ziet het er dichtbij dit hier. Ja, het is altijd een gok, want voor die uitsprong had je tijd nodig en dat kost je dan soms een klimslag. Hij ziet het nog net in de top. Hij zal hem nou zelf afregen, hier net terugklimmen matten. Dit zag er prima uit. Houdt de stok dicht bij hem. Doe maar. Dit gaat creërs en dan die lengte en nou maar een keuze maken. Ja. Of uitspringen, of nog een slag. En nou, verdorie, ja. Hij baalt als een stekker, want de uitsprong weer er wel. Maar hij eigenlijk nog een slag erbij gemaakt. Ja. En hij had er wel een wedstrijd van maken. Laten we eerlijk wezen. Prachtige opbouw. Mooie stijl. Maar het is te min, Big Bang. Ja, 1988. Hij komt te kwad. Heel spietig voor Hannes Carion. Maar hij is weer in betere doen. Nee, absoluut. Maar als je naar die sprong, en wat zal dat nog vaak trots in Holle gaan, dan denk ik dat het kennen hier. Hier die slag nog dien. Maar ja, dat is altijd achterop praat. Hij koos voor zijn het vernaamde uitsprong. En dat beheerst hij al de beste. Alleen het is net slagen. Wie krijgt hem in? Zo was hij als junior de winnaar van de Zilveren Polsjeren. Precies. Er was een uitsprong. Maar toen kwam hij precies met de hand op topje. En die timing is zo belangrijk. Ja. En laten we het net vergeten, we zeggen krijgen naar de eerste Friese kampioen van dit kampioenschap, Sietse Bokma uit Hilpen. Hij had de titel op in, maar hij is meter 20. Bij de junioren is nog absoluut net beslist. Nog 3 fenomenen komen, 3 kanshebbers. Als eerste hier Aangehulder. Hij zil voorbij 8 meter 23 meter. Hij hoeft maar 1 keer recht te gaan en hij is er. Ja. Maar ja, dat is de kunst. Recht gaan. Hij had het al vaak zien bij de jongens. Hij kan pieken op belangrijke momenten. En hij gaat al wat rechter, maar hij gaat te vlug. En dat is net genoeg, hè? Lang net genoeg. En dit is net wat hij kan. We pakken Sietse Bokma uit Hilpen. Maar zien, laatste sprong. Nou, die gaat net goed. Dat is jammer, maar hij weet al dat er kampioen is. Zijn clubgenoot Isbrand Galema, die gaat uit koers. En weet dat er bij de senioren niet uitschakelen is. Maar het applaus wat je hem jaren is van Sietse Bokma. Kampioen 2011 bij de jongens. En even als mededeling, dat ziet ze dat meer, maar wat is het oude moment, dan moesten we naar Oorlog Friesel daarheen. Want die liet even interviewen, bijvoorbeeld straks de kampioen interviewen. En die stiet er bij de senioren, omdat Steen zei gekleerd. Dus dat is een oude moment, want ziet ze ook maar... En die wedstrijd van Isbrand is echt in 1 keer aan. Dwaande mijn prima toernooi, een heel goed seizoen. Maar hij ging voordelig nog een keer naar links per uitzondering. En dan, toen weet ik voor de oer.
En dus is er nog maar één man die Bart Helmholt van zijn vierde titel op Riga aanhouden kan. En dat is Theeuwis Hopma. En ik Theeuwis Hopma moet een nieuw persoonlijk record hebben om Bart hier van de heeste tree te houden. Theeuwis Hopma kwam ooit tot 2036. Zit in de buurt dus. Maar ja, dat zijn vaak de uitzonderingen. En net de regelmatige sprongen. Daarachter Bart Helmholt. Doort er net de Sjen. Of weer er hem alvast aan het concentreren. Ik weet het net. Er zal ongetwijfeld spanning wezen. Pakt hij voor de 5e keer de Friese titel. Of giet deze Theeuwis Hopma nog van een stunt zwargen? Hij springt wisselvallig. Wie het sprong, vierde sprong, wie het sprong, scheef. Maar dat we vroeger zien maken, toen sprong het vierste constant. Precies. 18 hele meter. Je kan beter wat minder. Zo eerst Hans Ulke de Boer bij de junioren. Ik ter ontknoping. Weet hij voorbij de 18 meter te komen. Maar ik denk dat hij te snel hoorgiet. Ja, dat is zo. Het is een sprong voorbij de Santje. Maar zeker geen 18. Theeuwis Hopma. Voor de allerlaatste mogelijkheid om Bart te verslaan. En de post staat stil. Maar blijft hij stilstaan? Ja, hij loopt hem riocht. Hij loopt hem riocht. En hij springt uit. Oh, en het is verder. Theeuwis Hopma, jongen. Wat toest, jongen. Zelfs een uitsprong erbij van Theeuwis Hopma. Dat docht hij haast nooit. Een perfecte correctie, want hij ging net riocht, die stok. Hij bleef zien. Nou leidt alle druk op haar schouders bij Bart Helmholt. Wat een fantastische ontwikkeling in deze finale. Zullen we het dan beleven dat Hopma eindelijk een keer Helmholt verslaat op een groot toernooi? Het is hem nog nooit slagen. Maar we willen even zien wat het is. 20,83 meter. De vierste sprong van het hele seizoen. Correctie. Hij loopt hem riocht en hij dwart uit te springen. En dat doet hij nooit. Nee, dit is. Hij voelde dat dit de kans weer om de titel te pakken. Wat een geweldige topsport. Ja. Dit is een stunt. Op moment suprem, op het mut, komen tot 22 meter 83. Is dit pieken? Jongen, ja. En nou, wat doet dit met Bart Helmholt? Koers voor de sprong de spanning al zien. Want Bart wist ik dat Theeuwis soms tot hele gekke dingen in staat is. Maar nou is Theeuwis nog zenuwachtiger. Ja. Omdat Bart altijd in de laatste sprong er nog al heen gaat. Ja. Haast altijd. Maar lukt dat Joert? Stiert hier de nieuwe Friese junioren kampioen? Dat lijkt me wel. Een matige afstand van Sindouan. Een scheve sprong. Maar het is genoeg voor Alwin Vonk om die titel oer te nemen van Nat Brandsma. En maakt het er dat nog wat fleuriger? Nou ja, hij toont hem in ieder geval een waardig kampioen met 2 sprongen rond Bart bij de Helmholt voor de laatste aanval. Kan hij nog 1 keer? Oh, dan gaat hij ook weer die kant op. Oh nee! Is dit kantje boord, hé? Goosje, mijne, dit is precies zo'n sprong. Nou, dit is een ontknoping waar net 1 rekening mee houden hier. Prachtige finale van die heren. Theeuwis Hopma, voor het eerst in zijn carrière Fries kampioen. Oh, wat machtig. Heiterbee, de felicitaties. Goh. En dit is die hoor, Fries kampioen mogelijk. Hiske Galema. Kan die er nog wat uit persen? Ja, zo, je wordt lief in die laatste sprongen, Klaas. Ongelooflijk. Wat een wedstrijd. Ja. Goh. Zorg naar Theeuwis Hopma. Dit zijn 4 lebbers, hè. De beste verzinnen te winnen. De felicitaties met voor dagelijks over en weer. Wat had deze man er een strijd van maken. Fantastisch. Geweldig. En dat onderlinge respect, dat is ik natuurlijk iets Van den Boorn stier er nog in Driels te bebatten. 44 bijna les te aan. Ja. Want hij vindt het belangrijk dat hij bijen groeien. Hut even een hitte bij, hij de mem. Met jezelf springen en dan de titel pakken. Ja.
Ik had er diepe bewondering voor. Goh. De worden willen zijn dat Theeuwers te volle bezig is met het liepen in zijn algemeen niet vooruit te brengen. In plek van hemzelf. Nou, Joert had er zijn litten. Toch was toen zou hij eerst 44 benen vooruit te helpen. Ja, en hij bewijst hemzelf een enorme chance door Joert deze titel te pakken. Maar een nijpersoonlijk record van 82. Wat een geweldige sprong. Wils tussen Alwin Vonk met Glons kampioen wordt je, want hij verbetert hem in de finale tot 1848. En dan ben je echt waardig juniorenkampioen. Alwin Vonk van Burgum neemt de titel over van Nart Bronsma. En dan is er eigenlijk nog één titel net wis en dat is die van de vrouwen. Want Anne-Jet Leijenaar, die had het laatste woord op het 54ste FK in Weensum. Ik zei hier in Verlinde er wel eens een handje van om op het allerlaatste moment nog titels van oren oer te pakken. Zij had nou één kans. Ze is in vorm. Zij kan 16 meter lopen als het een beetje mee zit. En zij krijgt een boost van die titel van Theeuwers, want dat is haar clubgenoot van Driels. En Driels, ja, daar loopt Anne-Jet voor en die zit er nou in een boost vanzelfs. Mast net raasje. Ze kennen het. Krijg ook meestal een misslag in de stok. Maar de stok is toen al goed. 1591, de afstand die ze beleven moet. Anne-Jet Leijenaar naar mij erin. Is die goed? Is die stok goed? Die stok stiert goed. Ze komt 1, ze komt 4. Maar is het 4 genoeg? Nee, dat is het net. Correct net. Nee. Hiske Galema is de kampioen bij de vrouwen. Zij prolongeert haar titel. Nou, echt een hele spannende wedstrijd bij de vrouwen. En een heeg niveau toch uiteindelijk echt in de breedte op dit FK-klas. Absoluut. Als je bij de jongens 1 centimeter. Bij de dames de beste seizoenprestatie. Hiske Galema 1591. Bij de senioren de beste seizoenprestatie. Theeuwers Hopma 20 meter 83. En bij de junioren Alwin Vonk met 1823. Dat bent toch hele mooie afstand. Theeuwers Hopma. Theeuwers Hopma staat bij Gerrit de Boer. Ja, we hebben de felicitaties zelf nog terug in. Want ja, als je zag de finale winnen, dan wil iedereen je feliciteren. En dan ben je uit de schroeven, want dat best vanzelf even. Sorry, ik heb het niet verstaan. Nou, ik zei, als je zag de finale binnen, dan ben je uit de schroeven. Ja, dit ken ik mooier dan dit. Dit is fantastisch. Viels het rondkomt, wanneer wist het? Eigenlijk de eerste, ja, wanneer wist het? Wist het wanneer is iets aanluist en wanneer is juist het vierde best. Maar het ging je zo lekker, het ging zo mooi. Het kostte geen enkele kracht. Ik kon de hele tijd wegen en wegen. Zonder dat ik bang was dat ik net in de finale kwam. En ja, ik weet net, het zit van de morgen in de kop dat ik winnen zou. En ja, dat heb ik wel eens vaker, maar dat weet ik net altijd. Dat was super. En in die stok, je moment twijfelen, want ja, je kan niks zeggen van, oh, ik moet hem zak corrigeren, ik let hem los. Hoe gang dat? Nou ja, het is stom. Ik hier voor mij wel zo'n tel om de tijd om te klimmen, maar er heeft eigenlijk geen tijd om te denken. Het moet al je automatisch gaan. Daarvoor heeft al die sprongen maken en ik zou vaak een verkeerde sprong maken. Het moet een keer bij me komen in een geweldige sprong en dit wie hem. Nou, vier dan ik kan hem corrigeren. Ja, nou ja, die stok die staat zo perfect stil. En dan proberen ze een beetje maar naar links te krijgen. Dat is een één weer terug krijgt. Ja, wat moet ik even die perfect. Maar een fantastisch persoonlijk record en winnen van Bart. Ja, ik ken het beter. Hoe bang ben je dan als Bart er nog achteraan komt? Want Bart is een jongen vanzelf, dan stiert het op scherp. Ja, bang. God, juist als je sprong en dan wist dat hij perfect bovenin is, nou, dat is een ander lulbest. Maar ik weet niet meer afstand meer, maar nu, het wordt 80 ergens, toch? 83. 83, nou ja, dat het Bart ik met 2-3 keer de sprong. Dus ja, dan moet hij echt super. Je pakt eens titels in je leven. Deze, hoe wichtig is die Friese titel voor jou? Dit is de titel. Alle andere titels die kerst gooien. Dit is de titel. Ja. Lekker om zo verder een keer. Ja, dit is geweldig. Ja, ik heb gewonnen voor. Dit is fantastisch. En nou de rest van de dag? Nou is het met vieren, denk ik. Goed vieren. Wat let. Dat vrees ik voor je. Ja. Hey, jongen, van Hetten en een heel plezier, jongen. Dankjewel. Theeuwers Hopma. Hartstikke gelukkig. En daar staat alweer een Fries kampioen.
Ja, we gaan van hier naar de oren, ziet ze ook maar. Ja, bij die ziet het er eigenlijk, als ik eerlijk ben, dit hier wat onder te komen. Want op één wedstrijd nee, haast alles won. En dan zet zo'n Friese titel er dik in. Dacht dat zelf ik? Nou, toen het seizoen begon, nou, toen dacht ik wel, nou ja, dan weet je alles wat, dat een 11 daar. Nou, dan dacht ik wel, nou, dat zou die grote kampioenschap zo dan ook wel leuk zijn. Nou, NFM lukt dan krijg ik net. Omdat dan hebben we die grote concurrent Holland, die toen even een hele vier sprong. Nou, ja, dat wie gewoon terecht de winnaar, maar nou wil ik graag winnen. Nou, slag het. De concurrentie komt ik net echt in de buurt, hè? Nou, toen ging Bobby die sprong op 4. Nou, toen dacht ik, nou, moet ik wel even zien hoe. Maar toen ging ik voor die eerste sprong. Toen dacht ik, nou, dat gaat mooi. Nou, en toen in de finale uitbouwen. Nou, dat hartstikke mooi. Weet die wie strijden meer net? Nee, vierde. Een vierde keer nou de titel? Ja. Hoe lang meist nog in de jongens? Dit is het laatste jaar. Dus stak hem hier binnen in de oren. De concurrentie met Agen Hulder, Alwin Vonk. Zoals het zitten? Alwin Vonk die is dan nog senior. Dus die ben ik kwijt. Maar Agen die is wel... Die is echt heel goed. Dus, nee, ik heb er wel zin in. We hebben een naaidoel. De eerste kans titel in de boes is deze keer bijschroven. Zo is het. Hey, bedankt. Alsjeblieft. Oké, en dan scoot ik voor Hiske Galema aan. Hiske Galema, ja, verleden die de titel en dit hier weer. Hier is er wat te berekenen. Nou, op rekkenen zeker net. Het weer van de wedstrijd denk ik al heel spannend. Want het seizoen is gewoon spannend. Binnen verschillende springers die 4 springen kennen. Nou ja, dus het weer zeker net van de wedstrijd al beslist, denk ik. Nee, zeker net bij hier, want we hier over zelf een fantastische finale bij de topklasse. Maar Jim wedstrijd wie ik hartstikke spannend. Dat wie ik iedere keer een haasje over. Ja, het weer heel spannend. Alleen nog al om in de finale te komen moest je al 15 meter springen. En er zitten gewoon 3 hele goede finalisten in de finale. En dan wordt er steeds weer correct, wordt er om kunnen in het sprong. Dus dat maakt het heel spannend, maar echt wel heel leuk, denk ik. Maar dan 16, 15 meter hier in Johan, Del, nou kennen en je hebt er wel omheen, dat weten we. Maar hij dan wel het gevoel van, nou, dit is hem. Nou, ik weet nog net zeker van de zaak. Want ja, ik weet inderdaad aan die kinderen hinnen en die had ook goed sprong dit seizoen. Dus ik weet zeker nog net zeker. En het wie echt tot het laatste moment al wachten wat er gebeurde zo. Nou, hier eerst maar even van genieten. Ja, dat komt zeker goed. Alwin Vonk, ik had het gevoel op een of andere manier dat ik met die wel vaker steen in het kampioenschap. Dat kan wel kloppen, ja. Hoeveel haast er nou in de bossen maar de jongens erbij? Volgens mij bent er nou 4. 2 bij de jongens en 1, nou 2 bij de junioren dan. Nou wist hem, je maar 1846 had ik het goed ha. Als je nog van tevoren zei 1846, win je dat kampioenschap mee? Ik kan zeggen dat het we een jongetje moesten, maar ja, het bleek de achter te zijn. Door een Agen Hulder binnen van die jongens die kennen hoe die jongetje meter. Toch komt dat de laatste tijd eigenlijk net meer uit. Waar komt dat dit seizoen van? Ja, dit seizoen meer het waar natuurlijk. Het is meer waar en dan is de motivatie ook minder. En ja, om dan in een wedstrijd te komen, dat is heel moeilijk. En Jood weet mooi waar en ja, zegt ik een mooie wedstrijd al. Mooi opbouwende lijn. En dan winst hem gewoon. Bart, het is al een paar jaar dat ik op achtergrond een huldiging zag en dan sto je voor de camera's eerst. Hoe teleurstellend dit? Oh, ja, ik ben teleurgesteld in mijn eigen springen. Ik hier gewoon erop bouwen matten en dat komt er dan net uit. Ja, ik denk meer dat ik respect heb over Theo, dat er de Sadeko in klapt en dat ik op dit moment echt heel erg teleurgesteld ben in hoe ik zelf sprong. Ja. Iedereen dat ik graag winnen had ik geen wil. De laatste sprong, dan heb ik echt het gevoel, dat gaat er, maar het zit er net in. En wie is het wel iedere keer met de wedstrijd doen? Of denk je maar hier toch bij die 20 meter sprong van nou ja, ik had eigenlijk op min. Dan gaat dat nooit al. Nee, dat ga ik nooit al. Ik ben nou net tevreden met de afstand die ik sprong hier. Dus, nee, dat heb ik niet. Nee, ik hier wel de overtuiging, ik maak richting 21 meter. Hier wil ik gewoon lekker 7 richting Friese titel gaan. Nou, dat heb ik net sprong. Dus, Wat gaan we er heen doen? Hij zag 4 kamers. Wat is er gebeuren? Nou, ja, dan, op dat moment had ik geen tijd om te balen. Dan moet de kop op scherp en dan weet ik dat alles gewoon klappen moet om daar winnen te gaan. Nou ja, voor mijn gevoel ging dat echt aardig. Want ik zie erin dat ik het dit seizoen nog net inzetten ga. Maar dat jou toch wel vertrouwen in de rest van het kwarte seizoen nog. Is ik wel mooi voor de competitie, hè? Ja, het is altijd goed natuurlijk. Het is wel jammer, ik baal er wel van. Maar het is voor de sport is het goed.
FK is wat u zo belangrijk. Een heel mooi FK West komt nou tot de eind. Ik wil graag iedereen bedanken voor het zien. Graag ont een oren keer. En ontjen.